Dick Dakkers is altijd feest, dus hier in Assen gezellig. Ja, dat gaat wel los zometeen. Ik hoor nou Imca Marina, maar wij gaan er zometeen achteraan. Maar ik denk dat het plein uit zijn voegen gaat knallen zometeen. Knoppen om gaan en lol maken met elkaar. Echt. Ja, wij kennen dit soort feestjes natuurlijk wel een beetje. Maar nee, inderdaad, het is heel leuk. En ik zie dat Imca, dat is natuurlijk ook een oude rot. Die zet die tent al helemaal op de kop. Dus nee, dat wordt wel een vervolg zometeen. Ja, nou ja, we kennen deze regio natuurlijk, want wij zijn echt ras-echte Drenthe ook. Dus het is wel een beetje een thuiswedstrijd voor ons. Een beetje in onze provincie. Dus wij zijn trots om Drenthe te zijn. Als we dan hier komen, is het wel thuiskomen hoor, moet ik zeggen. Nou, nu draait Heo nog natuurlijk volop, die heel veel aandacht krijgt, ook bij TV Oranje. Maar iedereen kent ons natuurlijk wel voor het naseizoen weer, dat we er wel weer aankomen met iets van apres-ski, carnaval voor volgend jaar. En niet te vergeten, 2016 als Nederland zich gaat kwalificeren, de EK voetbal. Ja, en misschien nog wel iets eerder, want Sinterklaas komt in onze stad aan, in Meppel. En ja, daar gaan we wel wat mee doen waarschijnlijk. Dus ja, dat is een heel groot evenement. Het wordt ook groots uitgezonden natuurlijk. En ja, het is een beetje onze stad. En men wil graag dat er mensen komen uit de stad die wat gaan doen. Dus wij gaan er wel wat doen. Dat wordt wel gaaf. En er lopen ook 100.000 mensen in die stad op die dag. Dus het wordt wel heel bijzonder. We hebben er wel zin in ieder geval.